een invasie van de Limburgse jagers in Valkenburg. Zij zouden naar Wales gaan, maar de oefening kon niet doorgaan door corona. Toen besloten zij hun hulp aan te bieden aan de gemeente Valkenburg. Ze werden warm ontvangen door de burgemeester en daarna 2 dagen ingekwartierd bij Adelante. En daar hielpen ze volop met de herstelwerkzaamheden die daar nog nodig zijn. Tjerk, commandant van de Delta-compagnie van het verkennerspeloton, hè? Ja. Maar ik moet zeggen, de Limburgse jagers, een begrip hier in Limburg. Zeker. Wat brengt jullie nu hier in Valkenburg? Nou, een tijd geleden zijn jullie natuurlijk getroffen door best wel grote watersnoodramp. Op dat moment zaten wij op oefening in Oostenrijk. En wij hadden eigenlijk het idee dat we het jammer vonden dat we niet konden helpen. Want daar zouden we natuurlijk van dienst kunnen zijn. Deze week zouden we eigenlijk in Wales op oefening zijn. Want we zijn bezig met de voorbereiding voor een grote wedstrijd. Wales in Groot-Brittannië? Ja, dat is correct. In Groot-Brittannië. Maar vanwege de coronamaatregelen hebben we daar uiteindelijk van afgezien. Want het was te onzeker of we daar uiteindelijk heen konden. En toen hebben we eigenlijk de optelsom gemaakt dat we van meerwaarde kunnen zijn hier in Limburg. Goed begrijp, Filip, sergeant van de Delta-compagnie. Jij bent een beetje de aanjager. Maar ik heb begrepen dat je ook hier vanuit de buurt komt. Ja, ik woon in Hoorn, ik kom uit Eidhuizen, dus wel Limburger. Maar zoals Tjerk net al aangaf, ik heb een kennis die in de gemeenteraad zit. Ik kwam op het idee om dit in plaats van Wales uit te gaan voeren. Dus toen contact gelegd en uiteindelijk hier terechtgekomen en toch nog ergens kunnen helpen in heel deze ramp. Beetje solidariteit van de Limburgers onder elkaar? Ja, precies. Een stukje verbondenheid van ons regiment met de provincie Limburg. Ik denk dat dit daar goed op aanslaat. Ja. Wat gaan jullie concreet doen? We gaan zo meteen naar een plek waar gehandicapte kinderen eigenlijk afhankelijk zijn van onderwijs en van een deel zorg ook. En we hebben begrepen dat daar de nood op dit moment het hoogst is. Dus het maakt ons eigenlijk niet zoveel uit waar we ingezet worden. En nu hebben we deze mooie locatie meegekregen. Dus we gaan zo meteen die kant op en dan gaan we kijken waar wij onze mankracht kunnen inzetten. Mevrouw Teunissen, communicatieadviseur. Vanmorgen een peloton militairen voor uw deur. Wat dacht u toen? Ja, het was een hele mooie verrassing vanuit de vrijwilligerscentrale geregeld door de gemeente Valkenburg en de Geul. We kunnen die hulp heel hard gebruiken. De locatie is ver leeg, alleen er moeten nog kasten afgebroken, er moeten nog vloeren leeg weggetrokken worden. Dat we weer met het herstel echt kunnen beginnen. Er is veel te doen hier, hè? U wil op 7 september weer met de school starten. Gaat dat lukken? Nou, niet op deze locatie. Dat voorzien we dat echt niet gaat lukken. Daar moet nog te veel voor gebeuren. We zijn nog bezig om een andere locatie te regelen. En dat is wel ver rond. Maar dat zal ook wel komende week wel bekend worden of dat inderdaad ook daadwerkelijk zo door kan gaan. Dan gaan we in de vakantieperiode willen we die locatie opknappen. En kijken dat we dan wel met de school kunnen starten, maar op een andere locatie. Ja, maar als ik goed begrijp, dan is het wel zo dat alle locaties die allemaal zwaar onder water hebben gestaan, weer te repareren zijn, te renoveren, dus dat het weer hersteld kan worden. Ja, daar gaan we vanuit, dat het wel weer hersteld kan worden. De schade loopt wel echt in de miljoenen, dus, en er lopen nog allerlei, dat gaat nu allemaal lopen, allemaal trajecten met verzekeraars en waar gelden vandaan kunnen komen. Want we hebben het wel hard nodig, maar dat zijn er natuurlijk heel veel hier in Valkenburg en de Geul, ook ondernemers. Maar we gaan er wel vanuit dat we kunnen herstellen. Alleen dat heeft wel tijd nodig.